Beatrix die heeft nou een skoft het hier dien, een rapportcijfer. Nou, die had het best in. En je het zien, hè? Ja, nee, Ja. 8. Ja, 8, dan, 8, gemiddeld. 8. 8 plus. Ik heb de hele periode meegemaakt. Maar ja, dat zie je wel aan me. Je weet zo'n hetzelfde jaar als bij Hittrix. Maar nee, ze heeft het goed gedaan. Nou, ze had geweldig haar best in, dus ze krijgt in ieder geval een voldoende. En wat voor misslagen er al een keer West binnen, dat ga ik net bijhouden. Maar ik denk toch wel dat ze op een zo'n heel stiert. Willem-Alexander had ik kleermaker van zijn taak. Ja. En als je zegt wat zijn startpositie is qua cijfer, waar komt er dan te lonen? Wat voor rapportcijfer? Nou, je moet nooit te hoog inzetten. Maar ik vond dat hij met een 7,5 kan beginnen hoor. Zonder meer. Maar het kan wel wezen dat hij, zonder flaters de trohinnen vliegt. Maar ik heb begrepen aan allerlei uitzendingen dat dit waarschijnlijk de laatste koning is. En dat er daarna geen monarchie meer is. Maar ja, dat is net zeker. Een 8. Dus dankzij Maxima had hij het zo 4 redden. Ja, Maxima, dat is de man. Dat is de Dat is de koning.